Microphone check 1, 2. Yeah. Ja. Ik experimenteer met de stem, ik kom de weegbalans op breken. Hoe geremd, nieuwe treden overschreden. Zo nou, hoe moment voor mijn talent aan de wetenschap te toneren. Ik stond in mijn streven, like dat ik een zebrapad betreden. Hoe kennen, hoe dat nooit meer het toeval laten beslissen. Zie je stroomlijn en vrij vloeiend met de dijken, smit in ingeluid. Je moet een hoefenen op het mij. We baarsen veel te rappen, je moet er niet achter vesten. Rappers laat ik sterren, zie ik telescoop. Maar ik zie licht jaren vooruit, de pod ik ruut maar niet meer rood. Al die eencellige MC's zijn in de puree, omdat ik geskild zie ik patat. Ik zie vinden, let makreel. En huizentrui, maar toch beroemd in eigen streek. Want doen beslag op je wekker rap, ze heeft niet zo een koek van eigen deeg. En amateur, de ingrediënten in mijn rook. Als die zo fris, dan Michelin met 7 sterren op de mond klopt. Blaas een nieuwe wind over West-Vlaamse rappen, lyrische tornado. Een tongue twister aan de zet. Voel ik akkoordspel, alles door akkoorden schudden uit de chaos. Harmonie botseren en de waarheid knutselen. Het onbrutsing zorgt voor de werkelijk filosofen. Ik bedrijfcontrole strek ik alle registers zo. Graven in je asses met mijn raps en psychologen. Nestel me zo diep dat ik zessen te vinden door virologen. Ik zie niet isoleren, al like kilo's isomo. Mijn level bluff maar randen en lekker pubers in libido. En niet gelogen, proberen hip-hop weer aan de man te brengen. Waar is het dit van cijferen en een verlaat maas? Ik wil verandering, de zien moet in behandeling. Maar nooit dan net de spetter, doelbereid, lekker karabin. Ik rap zo beheerde, vol filteren zijn smer met vlam als in de hitte bestendige bepassering. Vol met de deuren is like vleen in een hamsterfilm. De gravers zeggen wel biolle meisjes, lekker warme pult. Het is heel gevaarlijk voor me los te laten, lekker katapult. Wanneer maar dat ik vertrouwen zin ontpoppen, lekker parachute. Quinder geen doekjes rond zich, hij mummificeerder. Komt eraf van de verbanden, maar een rap universeler. Voor mijn horizon, ik fotograaf met een rode glans. Zonder dat ik dol, ik fotograaf een rode glans van nodig heb. Me zegt ik scherpe hoe ik zien door je niet mago. Ik zie Hannibal in tijden van de bevriending van Carthago. Alle tracks al weer droppen, zie klassiekers like Chivago. Ekke raps worden professioneel verwijderd door Ivago. Ik zie geen gestapeld doen niet als thematisage. En ook het tot ook het doen toepassen in de situatie. Dat is acclimatisage, past een man in de omgeving. Lekker copycat, vermommen raps en masker nu fundering. Ik zie nassel in beweging, like de sublatomaire realiteit. Een vocabulaire rap anarchist. Als een minne matje roepen vaag door mijn voeten na. Regels lappen kan mijn botten, like dat kleren, dat is goed vermaakt. De talen kent voor mij weinig obstakels. Rappers komen achter advies bij mij like een orakel. Mijn inselect tentakel, sterke schakels. Iemand die zo'n trafelt, zie dat ik de spreekwoordelijke kopsel in de nagel. Mijn inspiratie is oneindig, like de trap van Penrose. De meeste rappers zijn geen ballen, kinderen zijn de ghetto's. Ik zei ramt, heel de boel op stelten, like stiletto's. Andere MC's zit ik onderdrukkelijk en expresso over barometers. Ik evolueer bij ieder en nanometer dat mijn pennen laten over mijn blad bewegen. Zijn kalligraaf is niet de sterkste, maar ik waarin het ziek wat dat me toe wil gaan. Al was ik van kop tot 10 geplend doet. Moet vooruit gaan, verbaal moet ik vooruit gaan. En al die wakke rappers buiten zetten, lekker nusbos. Deurwoord en ieder track te stoppen, kom ik dichter bij de perfectie dan dat Da Vinci met verven kost. Nu moet men in laten zingen, nee je dagelijk, want een fysica theorie uit de jaren 80. Vijfmark en de strepen voor en op de kudde. Like zebras al weer lopen voor en op de buffels, is de beste boel. Je moet niet trachten me te doen geloven dat je op nummer 1 staat. Ik zie je shit in het onderkomen. Of het was hij goed gelovig, of het was hij goed bezogen. Eender welk je beste maat en alles is goed gelogen. Ik spoor niemand, was ze geven me geen rente. Ik zit in een vulle bloei, like de omgeving in de lente. Kraan de gevoelige snork vioolkenners, want ik droom van de bovenste plank like synchroonzwemmers. Rappers pak ik bij de kragen, like dat ik een stilistie. Dus minder das om doen is eigenlijk niet zo realistisch. Knopen tegen je oren, like extravagante piercing. Dat je twielijk mini-velen ziet, like Siamese vierling. Het is om de paar decennia, like de komeet van Halley. Ik race ze rond de klokken, dus niet meedoen met de rally. Wacht ze stevig, lekker fort. Heeft een lekker viper in, een cijfer rood ik iedereen in mijn vizier like snipers. Ik heb mijn doelen, zegt ik bij een penalty shot. Ik zijn een rapper zonder stroom, like een elektrische schok. Ieder zijn ik klopt, ik rechters doen is altijd door de roepen, het is dit. We moeten zien, verbaald het door de roepen. Want ik zie er nu gebeurt er niet veel raps van hun kaliber. De nep van al die mannen scheft de fan van Justin Bieber. Jeugd van tegenwoordig rapt alleen en nog maar wartaal. Maar lekker kusbuffel, kijk hier alles uit de kast haal. Voor rap respect te geven, want het is afgelopen. Met grip op te denigreren, kan hier naar de top gekropen. Want het is dit verdampt te leggen, yo, ik zie naar de kloon. Want de lekker crew, dacht dat ik hier onder baar zou vlogen. Carl, fuck. Ik ga net naar Kotter en morgen, jongen.